In de nacht van sneur op snij wordt de bejaarde inwenster van Haas in haar huis overvallen. De dierder of dierders nemen onder oren deze sieraden mee. De vrouw jet de inbrekkers en sluit haar op in de slepkamer. Ze slaat alarm. Kwart daarna versteert de vrouw onder een hetoonval. Wat ik zeker ken is dat zij net om het leven bracht is door extern geweld. Ze had nog contact gehad met haar beppencezer en die had daarna in wezen haar laatste adem uitblaast. Wat wel zeker is dat er een situatie om vooral is met een hevige schrik, met stress. Dus ik kan mij wel voorstellen, dat is het gevoel van de familie, dat wel een verband met haar had. Joert maakt de politie bekend dat het al de derde keer in een maand tijd is dat er saap bij ouderen in Haas inbrutsen wordt. Het kastje van het thuiszorg wordt vernield, inbrekkers pakken de kaai en komen het huis in. Ik vind het werkelijk te min van woorden. Ik vind het zo hemeltergend laf dat mensen bij zo'n kwetsbare groep binnendringen. Het gaat om een groep die van zichzelf kwetsbaar is tot de leeftijd. Bij mensen die zwaar nodig. Dit bij mensen die zoveel zwaar nodig dat ze de kaai al boeten kleer hingen, dat ze zelf net zo goed meer bij de doorkomen kunnen. Dan heb je in mijn beleving net een heel vreselijk heeg moreel besef dat je dan toch daar inbrekken en daar spullen voor houden. De kastjes worden broek bij mensen die nog thuis wenjen en die een alarmeringsketting om hebben. Medewerkers van de thuiszorg kunnen met een code het kluisje openen en staan naar binnen als er wat is. Bij thuiszorg de Friese Wouden broeken ze dit systeem ook. Ze hadden nog meer problemen mee gehad. Het kastje is veilig en ook de code waar wij binnenkomen is veilig. Want helaas, als mensen binnenkomen willen, kunnen ze altijd binnenkomen. Maar deze codes en deze sleutelkastjes zijn veilig. De politie twijfelt eraan en zal nou landelijk uitzoeken of de kastjes veilig genoeg binnen. Ik vind op zijn systeem op zich prima. Alleen nou we dit zeggen, maar ik heb toch opnieuw even de vraag instellen of het nog wel voldoet aan de eisen van deze tijd. Ik denk in een maatschappij zou dat kunnen, maar wellicht kan het net meer. Dat is wellicht de les.